Welkom, een en al. Dit is het programma Eigen Pad. Deze show bespreekt de onderwerpen van het menselijke bewustzijn, moraliteit, manipulatie, natuurwetten, het occulte en alle kwesties die de vrijheid van de mensen op aarde beïnvloeden. Mijn naam is Tramm van thegreatworkexperience.com en ik ben je gastheer voor vandaag. Welkom allemaal, dankjewel dat jullie er weer zijn. Vandaag zijn we eventjes later begonnen. Ik had een aantal dingen die thuis eigenlijk eerst gefixt moeten worden. En de universum heeft ervoor gezorgd dat ik toch wel redelijk op tijd was om jullie zeg maar het Gligamesj Epos verder zeg maar, dieper in te gaan. De diepte. Laat me even heel snel de sheet erbij pakken, want ik denk dat we die 15 minuten die we zijn kwijtgeraakt, die kunnen we makkelijk heel snel er doorheen door zeg maar de mededelingen zeg maar snel doorheen te gaan. Mijn werk natuurlijk op de greatworkexperience.com is te vinden. Mijn boek Anarchos op amazon.com, bol.com te vinden. Voordat jullie verder gaan, zorg ervoor dat je de Bijbel, het occulte Bijbel, de serie, dat is een hele serie. Kijk daarnaar, Benootje Gisela. De Tarot-serie, dat is echt heel belangrijk. Tarot vind ik persoonlijk heel erg handig, mensen. Als je begrijpt wat elke kaart betekent. Voor de westerse traditie is dat voor mij in ieder geval een hele leuke plek om naartoe te gaan om additionele inzicht te krijgen. Tarot is eigenlijk een boek aan zich. Heel veel mensen zien het als plaatjes en tekentjes en ze gebruiken het voor waarzeggerij en dat soort dingen. Maar zoals ik het heb uitgelegd in mijn tarot-serie, is dat het is meer dan alleen maar dat. Dus waarzeggerij, sowieso, het heeft te maken met verwachting. Ja, de wet van oorzaak en gevolg is eigenlijk. En tarot die kan dat redelijk voorspellen. Het is niet eigenlijk niet eens voorspellen. Het is gewoon, hij zegt gewoon wat gaat gebeuren. Op basis van natuurwet. Ja. En natuurlijk ook de gereformeerde cultus van de staat is een alleenstaande podcast waar je dan zeg maar zeker je tijd in moet steken. Ik zou het adviseren om ernaar te kijken, want dan krijg je gewoon meteen een andere kijk naar onze instituten van de wereld. En hoe je de juiste manier om te kijken naar de instituten van de wereld. Want heel vaak, men weet wel dat er iets niet goed is, ja, dat er iets mist. Maar men kan er zeg maar de vinger niet op leggen. En op basis, dus deze podcasts en ook met het Gligamesj Epos, wil ik dat de mensen een klein beetje dieper in gaan, een beetje meer inzicht krijgen, zodat ze dan zeg maar het vingertje erop kan leggen. Want dat is heel vaak mensen die zichzelf vermoorden. Er zijn heel veel mensen die verslaafd worden naar enkele vormen van medicaties en drugs en dat soort dingen. Die hebben te maken met, ze weten wel iets is niet goed, maar ze kunnen het niet uitleggen. En mijn doel is om dat te vergemakkelijken. En dan, de tweede stap is natuurlijk verandering. Verandering aan jezelf en ook verandering daarbuiten. Dus kijk gewoon eventjes naar deze 3 series. Ik denk dat het heel handig en ook heel erg, je leert heel veel ervan in ieder geval. De masterclass. We zitten op 13 studenten al. Ik zou zeggen, als jij nog geïnteresseerd bent, ik wil nog 2 of 3, goedenavond. Ik wil nog 2 of 3 mensen er toelaten. Dus als je dan nog interesse hebt van deze week, de volgende week wordt de laatste aflevering, mensen. Dus je kan nog deze week, volgende week nog, en dan is het klaar. Want dan sluit ik de hele boel. En dan, volgend jaar zien we wel weer welke type masterclass ik dan ga geven. Maar dit is al heel spannend en een hele leuke masterclass aan het worden. En het is er eigenlijk al, want het materiaal is er daar al. Maar ik heb al met de studenten gesproken en ze zitten al aan het snuffelen en het kijken daar op de platform. Dus als je een student bent, heb je aangemeld en je hebt je gebruikersnaam en wachtwoord nog niet gekregen, stuur mij een bericht, want dan stuur ik jou direct jouw credentials, dus zeg maar je gebruikersnaam en je wachtwoord.
Je krijgt natuurlijk ook een software erbij. Dat is dan zeg maar, het ziet er zo uit. Ga ik verder niet te veel erover zeggen, want ik denk van het is gewoon leuker als je ermee werkt. Ja, deze software heb ik zeker vanaf 2020 was ik ermee aan de slag, was ik ermee aan het werken. Nu natuurlijk is het mij een klein beetje, want ik werkte zeg maar aan de. Ik ben zelf programmeur, mensen. En ik weet dat de komst van AI en zo dingen heeft heel veel dingen sneller gemaakt. Dus het is nu af. Dus ik heb hem gelukkig. En goed, laten we even kijken hoe de mensen erop gaan reageren. Want dit is iets dat ik al een tijdje in mijn hart had. Ik was al bijna klaar. Maar goed, het is natuurlijk nooit verkeerd om een klein beetje hulp te krijgen. En daarnaast hebben we ook yoga. De yoga klassen zijn ook al actief. Voor degene, als jullie het nu aanmelden, dan kunnen jullie gewoon meteen erbij aansluiten. We worden Hatha yoga, Kundalini yoga en Yin yoga worden gegeven. Dus ja, ik zou zeggen aansluiten. De docent is gecertificeerd uit India zelf. Dus het is, als het van mij komt, kan je nou eigenlijk. Mijn doel is om al deze dingen toegankelijk te maken voor iedereen. Want ik weet, het kan soms heel duur zijn. En weet je, dus altijd geld toe, zeg maar, gigantisch bedragen en dat soort dingen. Dus ik probeer, zeg maar, maar ik wil ook serieuze studenten hebben. Dus vandaar die symbolische prijs ook. Dus het is een beetje meer een donatie. Het heeft gewoon te maken. En wat ik ook heel veel mensen niet heb gezegd, de nummer die je geeft ook aan waar je zit in bewustzijn. Dus dat is ook, maar dat is een tipje, we gaan niet te veel. Maar, dus als je 0 geeft, ja, dan is het dan het is potentieel. Verandering is potentieel, want dus elke keer de bedrag die je geeft als donatie, geeft ook een beetje aan waar jij zelf zit in bewustzijn. Dus het is wel leuk, ja. Oké. Fill the comments with love. Ja, oké. Dan hebben we natuurlijk ook de detox. Detox is ook een heel belangrijk aspect van de groei van bewustzijn zelf. Maar ook van de hele regimen. Dit is eigenlijk ook allemaal de regimen die ik zelf doe. Dus ik bied het niet aan en ik weet, ik doe het zelf niet. Laat ik even zo zeggen. Ik ben zelf actief elke dag bezig. Al voor meer dan 7 jaar ben ik al actief want tenminste het eetpatroon en de detoxen en studie vanaf het begin. Dus studie al eerder zelfs. Vanaf 15e jaar ben ik bezig met het occulte en ook zeg maar bijbelstudies en al die dingen. Detoxen ben ik zeker zo'n 7 jaar mee bezig. En yoga ben ik de afgelopen 3 jaar. Dus het is geleidelijk bij mij ingepeperd, laat ik het even zo zeggen. Maar iedereen heeft zijn eigen proces, een eigen manier om het aan te pakken. Dus ik zou zeggen, je kan eentje pakken of je kan ze allemaal pakken. En dat is dan zeg maar wat ik dan noemde de grote bundel. Dat is iemand die dan zeg maar een versnelde route wil nemen. Dat kan ook wel. Sommige mensen nemen hun tijd en sommige mensen hebben geen tijd. Dus ja, een klein beetje tijd hieraan. Dankjewel Eva voor ja. Ja, dan kan je daar info@thegreatworkexperience.com gaan. Ja, het is trouwens student hè, Eva. Oké. Niets is nieuws onder de zon. Ja, dat betekent ook dat waarheid absoluut is. Ja? Dit is iets dat ik continu zeg maar meestal met mensen die denken dat waarheid eigenlijk iets is dat hun creëren. Maar we hebben een collectieve waarheid die we allemaal genereren. Waarheid is niet subjectief. Het is niet dat jij maakt de waarheid niet. Het is objectief. Het is, en het moet ook zo zijn, want anders het is een beetje, we kunnen niet met elkaar omgaan. We moeten nu letterlijk gaan besluiten wat waarheid is. Dit is zelfs iets dat een directeur
een van die social media's. Ik heb een keertje een interview van hem gezien. Dat hij zegt van dat de mensheid echt moet gaan besluiten nu wat waar is. Want omdat wij dat niet besluiten, omdat iedereen zeg maar zijn eigen waarheid heeft, creëren we heel veel problemen voor onszelf. Oké? Dus, maar gelukkig in de natuur zelf, inherent in de natuur, zit waarheid ingebakken. Dat noemen we natuurwetten. Ja? Dus er zijn wat ik dan noem, twee stromen van waarheid. Ja? Het zijn twee stromen. Dus eentje is inherent in de natuur. En de tweede is de acties die we doen. Dus de dingen die we vandaag doen, die kan je niet wegpoetsen. Het is niet, je kan het niet gummen. Ja? Alles wat wij doen, is voor eeuwig zo. Dus je kan niet meer zeggen, ik heb het niet meer gedaan. Dat zijn de dingen, de waarheden die wij creëren. Dus we kunnen wel waarheid creëren op basis van onze acties. Niet op basis van onze geloofssysteem. Ja? Wij geloven iets, dus het is waarheid. Nee, het heeft te maken met feiten. Dingen die je dan letterlijk doet in de werkelijkheid. Dat genereert feiten, dat genereert waarheid. Dus als je vandaag hier aan het luisteren bent, kan je morgen niet meer zeggen, ik was niet aan het luisteren naar Eigen Pad. Ja? Dus dat is wat ik bedoel. Dus ik hoop dat dat duidelijk is, maar ik neem altijd een beetje meer tijd voor deze sheet, want ik wil dat het gewoon heel goed binnendringt dat waarheid absoluut is. Wanneer ik praat over absoluut van de waarheid is dat morgen de zon nog steeds in het oosten opkomt. En nog steeds in het westen ondergaat. Ja? Dit is geen religieuze presentatie, daar heb ik 100 keer erover gehad. Sommige mensen denken dat ik in de vorm van geloof aan het verspreiden ben. Het occulte is geen geloof, mensen. Het occulte is ook niet duivels materiaal. Het occulte is simpelweg, het is verborgen kennis. Het is gewoon simpelweg, als je naar school gaat, ja, als je naar school gaat, naar de normale scholen, ja, die basisschool, middelbare school, ja, je gaat daar om kennis te krijgen. Ja. Die kennis, in het begin is allemaal occult voor je. Je begrijpt geen donder, want je bent nu pas ze gaan je starten en het leren wat 1 en 1 is, bijvoorbeeld. 1 en 1 is 2. Ja, dat is in kwantiteit. Ja, want dat is ook iets, dat is een zijtakje van Terrence Howard. Ja. In kwantiteit 1 en 1 is 2. Ja, 1 maal 1 is 1 in kwantiteit. Ja. En ik leg dat heel goed uit in mijn masterclass ook. Het heeft te maken met kwaliteit en kwantiteit zijn 2 verschillende dingen. Ja. In kwaliteit 1 maal 1 kan zelfs 3 zijn. Ja, als ik dan een beetje nog meer vuur en nog meer, zeg maar, vaag wil zijn. Want hij zegt het wel, 1 maal 1 is 2, maar hij legt niet uit waarom hij legt het wel uit, maar mensen begrijpen het niet. Omdat mensen op school geïndoctrineerd zijn dat 1 plus 1, ja, is 2. En 1 maal 1 is 1. In kwantiteit, ja. Dus dat is een beetje wat hij dan, eigenlijk vind ik persoonlijk, die dat moest uitleggen. Nou goed, dat is een ander verhaal. Het punt is dat die kennis, die was er toen niet. Toen krijg je de kennis, toen is het niet meer occult voor je. Dus wanneer iets al bekend is voor je, en zo hoe meer je weet van een bepaalde materie, hoe minder occult het is voor je natuurlijk. Ja? En zo krijg je natuurlijk mensen die niet begrijpen hoe de natuurwetten werken, dus ook niet hoe magie werkt. Want magie is gebaseerd op natuurwet. Technologie is ook gebaseerd op natuurwet. Dus hoe beter we de natuurwet begrijpen, hoe beter we technologie begrijpen. En AI, we hebben nu AI, by the way. Niemand begrijpt hoe dat werkt. Al die experts, die zogenaamd expert zijn en slim en bla bla bla, ze begrijpen niet, omdat ze natuurwetten niet begrijpen. Als je natuurwetten niet begrijpt, dan ga je niks begrijpen van. En daarom zeg ik ook, al deze technologie die we krijgen ze. Want een ras die natuurwet begrijpt, komt zelf achter hoe dingen werken en dan worden ze dan innovatief met die kennis. Snap je dat? Dus en op het moment dat je niet begrijpt hoe AI werkt innerlijk intern, dat betekent dat je dan ook natuurwet niet begrijpt. En dat begrepen dat je nooit van je land als leven het hebt bedacht. Het is gegeven aan je.
Het is gegeven en je moet dan gewoon je smoel dicht houden met denken dat je het allemaal zo geweldig weet. En dan we zijn dingen aan het doen die we niet weten wat aan het doen zijn. We weten niet wat gaat gebeuren als wij deze technologie zeg maar de vrije hand geven. En met het bewustzijn van de huidige mensen op aarde. En als AI een accumulatie is van die bewustzijn, dan weet ik al hoe laat het is. Er hoeft toch allemaal geen waarzegger te zijn. Maar ik kan je nu al vertellen dat het allemaal de verkeerde kant op gaat. Het gaat naar slavernij. Want onze modus operandi in de wereld is een slavenmodus. We hebben slavenmentaliteit. Ja? En niet omdat de zwarte mensen nu zeg maar 2 vierkante meters extra hebben gekregen om te bewegen, betekent dat we vrij zijn. En ook de witte ras en ook alle rassen notabene. Ja? Die krijgen 2 extra vierkante meter om te bewegen. Oh, we zijn vrij. Nee, niks ervan. We zijn lang niet vrij. Ja? Vrije mensen zijn soeverein. Als individu. Niet als land. Niet als... niks. In feite, je kan niet vrij zijn op het moment dat je deze instituten überhaupt hebt. Want die instituten die werken op basis van je gehoorzaamheid. Dus als je niet gehoorzaam bent aan hun, dan zijn ze niet nodig. Dus denk even over na. Maar goed, ik ben niks van deze dingen eigenlijk. Ook geen atheïst, niks van die dingen. Het zijn allemaal onzin die mensen hebben bedacht om nog meer idioterie te doen in hun dagelijkse leven. En dan lopen ze rond met nog meer kromme en corrupte gedachten. Dus geen van die dingen. Ja? Ik ben gewoon een soevereine mens, ja, die op zoek is naar echte kennis. Die end. Dat is het. Dat moet iedereen zijn gewoon. En dan niet lui zijn, natuurwet begrijpen en gewoon harmoniseren met die wetten. Niet denken van, oh nee, God gaat mij zegenen, ik hoef niks te doen. God gaat het allemaal oplossen. Dat is de omgekeerde dat ik ben. Dat is een geloofsmens, iemand die gelooft, is zo. Die denkt dat het allemaal in handen van God is en dat God het allemaal gaat fixen en dat de problemen van de wereld God gaat het allemaal oplossen. Dat is niet waar. Ze hebben dat gegeven. Ze hebben dat ons gegeven zodat we niks doen. Daarom wachten de meeste christenen, de meeste gelovige mensen in het algemeen, hebben altijd een wachtende houding. En dat is zo irritant en het laat zoveel kwaad gebeuren in de wereld. God gaat niks komen fixen, mensen. Het begint hier in jouw gedachten. De corrupte gedachtegangen van de meeste mensen gewoon moet weggepoetst zijn. Ja. Een van de corruptie, ik ga vrij uitpraten nu. Een van die corruptie is dat vandaag gaan we het hebben ook in het Gligamesj Epos. Is het idee van doodgaan. Oh, we leven eenmalig. Dus laten we gewoon het beste van maken. En laten we gewoon ons leven leiden zonder berouw, zonder alles kapot maken die we kapot maken. En laat het verder van de volgende generatie. Dat is het. Ja, onze concepten over dood. Daar gaan we vandaag over hebben. De dood. Ja, wat het allemaal inhoudt. Ja, dus zo zeggen, hou je haks. Interessante presentatie. Nou, dit is met Mesopotamië. Mesopotamië is meer een regio, het is geen land. Het is een regio. Ja, en je ziet daar ook Israël, het is ook deels van Mesopotamië. En je ziet daar ook onderaan, zeg maar, Uruk. Uruk is waar het verhaal van Gligamesj zich afspeelt, sorry. En zie je daar boven de eerste rode knopje, Nineveh. Nineveh komt ook voor in de Bijbel. Maar het is een stad waar de tabletten van Gilgamesh zijn gevonden. In fact, waarom zeg ik dit? Want in de periode waarvan de Bijbel zich afspeelt, vooral in Nineveh, in het Oude Testament, want Nineveh is in het Oude Testament. Ja? Dus je kan wel voorstellen dat het Nieuwe Testament nog nieuwer is. Ja, daarom heet hij ook Nieuwe Testament. En het Oude Testament nog meer in het verleden is. Ja? En Nineveh is in die Oude Testament boeken. Ja?
En de tabletten zijn gevonden in Nineveh. Dus toen de Bijbel geschreven was, was Nineveh er al. En de tabletten waren er al daar. Dus dat is wat ik jou al even uitleg. Dus dat de Bijbel niet uit de hemel is komen vallen. God heeft het niet geschreven. En God heeft ook niemand, zeg maar, hoe noem je dat? De geest heeft ook niemand, zeg maar, de woorden gegeven. Of zoals in de islam ook wordt gezegd, moet je je voorstellen. Ja, die hele, ik weet niet, Mohammed of zo, die heeft dan, zeg maar, de geschriften gekregen. Hij kon niet schrijven en lezen, maar God heeft hem gegeven. Het is allemaal mensen, het zijn mensen die verhalen creëren. Ja, mensen die verhalen creëren, die willen manipuleren. En punt. En dit is waar we naartoe moeten komen. Dit is de begrip waar echte kennis nu gaat vloeien. Want dit is het punt waar we allemaal stranden. Iedereen strandt daar, want het beperkt je denkproces. Het is zoiets als van, Spider-Man die speelt zich af in New York. New York bestaat, Spider-Man bestaat. Dus nu gaan mensen rondlopen die denken dat mensen, dat mensen zeg maar spinnenwebben uit hun fucking handen zeg maar kunnen schieten. Ja, maar natuurlijk ga je zeggen van, nou nee, dat is niet echt, dat is mythologie. En dan wie zegt dat wat in de Bijbel staat dat dit geen mythologie is? Een man die op water kan lopen. Ja, even serieus. Vind het echt zo, sorry hoor mensen. Een man die op water kan lopen, een man die ditjes en datjes kan doen. Ja, die de dood heeft ontsnapt. Ja. Al die dingen. Gaan we vandaag ook over praten, over de dood. Iemand die uit de dood is gekomen, dus die dood is gegaan en vervolgens weer herrezen is. Ja, maar dat is het hem juist. Niemand heeft het gezien. En dan de christenen natuurlijk, die heel erg goed gestudeerd zijn, die komen met alles te bewijzen. Jij was niet fucking daar om het, zeg maar, om het te zien. En al die andere mensen die zogenaamd getuigen waren, ja, wie zegt dat ze dan waarheid praten en spreken? En laat me eventjes één ding ook vertellen mensen, en dit is wat, zeg maar, laat ik even zo zeggen, ingewijdenen apart zet van niet-ingewijden. Niet-ingewijde mensen, die hebben de tendentie om deze bullshit te geloven. Dat letterlijk. Ze horen het letterlijk en geloven die bullshit alsof er hun leven vanaf van. En ingewijde mensen, ja, die zijn mensen die jou dit vertellen. Dat God, want als we praten over God, laten we even het woord God gebruiken. God, die is niet iemand of iets of die, zeg maar, de waarheid schuilt. Waarheid is niet bang van onderzoek. Ja? God is ook niet bang dat je hem onderzoekt. Dat je alles wat ingeschreven staat in het fucking boek, als het niet klopt, dan weet ik al dat het niet van God is. Als er 1 grammetje, dan weet ik al dat er iets niet aan de hand is daar. Want God is, als we dan God mogen noemen, is niet bang om onderzocht te worden. Dat is 1. Ten tweede, dingen die duizenden jaren geleden zijn gebeurd, als ze waar zijn, dan moeten ze vandaag ook waar zijn. Op dit moment. Dus dat betekent, als er iemand toen uit de dood kon komen, dan moet het vandaag ook gebeuren. En die int. En dan gaan we niet vertellen van, ja, hij was de zoon van God. Laat me vertellen. De zoon van God en al die andere dingen die mensen geven als excuus, zijn wij allemaal. Allemaal. Jezus is niet speciaal omdat hij in 2000 jaar geleden is geboren. Waarom is hij niet geboren? Nu is er nog meer technologie. Ja, kunnen we dat op kunnen filmen met dat fucking ding. Waarom is hij dan fucking 2000 jaar geleden gedaan? Zodat er niemand hem kan filmen. Dat er dan zo moeilijk te bewijzen is dat hij dan uit de... Het is allemaal zo ingewikkeld, man. Allemaal zo ingewikkeld. Dus ik zou zeggen, ga jezelf gewoon, doe jezelf een lol. Ga gewoon begrijpen wat natuurwetten zijn. Zoek, begin je tocht, begin je reis. Want dat is het
wat ook de tarot zegt. De eerste kaart van de tarot is de ziel. Het heet de dwaas in het Nederlands. Het is een slechte naam. Maar ik begrijp ook wel waarom. Ze hebben het letterlijk uit het Engels genomen. De fool. Maar de fool is ook een transliteratie. Dus een transliteration. Dus een vervorming van het woord de soul. De ziel. Dus het is de ziel die binnenkomt in vlees. Lijkt het verhaal bekend als die van Jezus, dat God in vlees is gekomen. Ze noemen hem Emmanuel fucking well. Ja? Dus het is precies hetzelfde verhaal die de tarot ook vertelt. Maar je hebt natuurlijk de ingewijderde versie. Dat is dan zeg maar, de tarot geeft dan de ingewijderde versie. Dat je begrijpt wat de fuck aan de hand is. En je hebt natuurlijk de Bijbelse versie van het geloofgedeelte. Wat mensen geloven, gewoon letterlijk wat de fuck in het boek staat. Nou, het Gligamesj Epos is een van die boeken. Het is een mythos. Daarom zeg ik ook vanuit het get-go, het is een mythos. Ja? Dus het is niet dingen die dan echt gebeurd zijn. Sommige dingen wel. Maar praten over een gigant in de bos. En die dan gevochten heeft. En Umbaba en al deze dingen. Het verwijst naar een bepaalde kwaliteit, goddelijke kwaliteiten. Of de kwaliteiten of bewuststaten van de mensen. Daar wijst hij naar. En we moeten gewoon gaan leren als volwassenen te lezen. Het lijkt alsof mensen in de kleuterschool zitten. Begrijpend lezen is deel van, hè? Dus we gaan vandaag praten. We praten over het verhaal van tablet 7. Enkidu gaat dood. Enkidu is een schaduw van Gligamesj. Wat ik dan als schaduw heb behandeld in episode 3. Ja, dus de komst van Enkidu. Dus 2 of 3 volgens mij. 3. De eerste was de ego, dus de Gligamesj zelf. De tweede Enkidu. En helemaal in het begin, de eerste aflevering was over de totaliteit van de serie zelf. Dus episode 3. Ja, dus nu gaat Enkidu in tablet 7 gaat hij dan dood. Ja, dus, en nu verbaast Gligamesj zich, want natuurlijk, hij is 2/3 God, toch? Dus 2/3 God, 1/3 mens. Dus in zijn hoofd gaat hij heel lang leven. En dan plotseling gaat Enkidu dood. Dus hij komt tot de realisatie van, oh shit. Mijn leven is, Enkidu was even sterk als ik, ook door de goden geschapen. Ja? Maar het einde is toch gekomen. Dat betekent dat de dood is onmisbaar in iedereen's leven. Iedereen's leven. En dat is dan gewoon klaar. Dat is ook een realisatie die jij gaat ook meemaken in het hele verhaal hier. Dus we gaan daarover praten. En we gaan praten waarom mensen sterven. Waarom Enkidu zelfs gestorven heeft. Ja? En waarom mensen sterven. Want dat is ook heel belangrijk om te begrijpen. Ja? Maar de dood is niet het einde. Het is het begin. Het is de dood als initiatie. Iets dat initieert, iets dat begint. Het is een begin. Dus, want we gaan ook in ons leven heel veel dingen verliezen. Ja? We praten over waarom mensen bang zijn voor de dood. Dat is een van de eerste dingen die ik heb besproken, ook in mijn podcast. Ja? De mensen die bang zijn voor het donker bijvoorbeeld, voor de dood. Ja? Dus dat zijn dingen die in ons DNA zitten zelfs. En de donkeroccultisten weten dit. Misschien jij weet het niet, of misschien weet je het wel, maar je begrijpt het niet. Ja? Want als je dat begrijpt, echt begrijpt, en dan mensen komen en zeggen van, wel, je moet prikken, want anders ga je dood. Je moet dan begrijpen dat dat ook een manipulatietechniek is. Hè? Ze gebruiken gewoon hetgene ze weten waar jij zeg maar mee moeite mee hebt, omdat je de dood niet begrijpt. En als ik gebruik maak van, ga daar niet, want we weten niet wat er daar te vinden valt. Het is een groot risico. Ja? Vroeger, in de tijden van de caveman bijvoorbeeld, dan zit je dan zeg maar in je cave, als het donker valt, er is geen licht, er is niks, durven mensen niet zomaar uit hun cave te gaan hoor. Want er zijn al slangen en leeuwen en al deze wilde dieren. En je bent dan bang, de risico is dat je dan zeg maar zo'n dier tegenkomt en dan aangevallen wordt en doodgaat. Again. Ja? Dus die dingen zitten in onze DNA. De dood, de bang voor de dood.
We gaan ook praten over de psychologie hiervan, een klein beetje, en wat het betekent ook om, wat het eigenlijk betekent te sterven, wat het daadwerkelijk sterven is, wat daadwerkelijk sterven betekent, zeg maar. En natuurlijk gaan we een beetje de tarot te bespreken, de doodkaart. De doodkaart is een hele belangrijke. Heel veel mensen, de waarzeggers, die zien de doodkaart altijd als iets slechts. En dat is ook waarom je kan zien dat ze ook fonisch zijn. Ze zijn neppe zeg maar, tarotisten, als ik het zo mag zeggen. Ja? Ze zijn neppe occultisten. Ja, altijd als ze dan komen zeggen, oh, dit is heel slecht. Maar de andere ook, de hanged man. Dat is dan zeg maar de man die omgekeerd zit. Ik weet niet hoe het heet. De hangende man, volgens mij heet het ook gewoon in het Nederlands. Ja? Dat is een van de meest mooiste kaarten van de hele fucking deck. Maar natuurlijk, de niet-ingewijdenen, de neppe tarotisten, deze mensen die dan zogenaamd jouw leven kunnen voorspellen, die zullen altijd zeggen van ja, iets verkeerd komt eraan, bla bla. De hangende man is de verandering van gedachten. Het is het moment waarin je dan begrijpt wie je daadwerkelijk bent. Het is en dan zie je ook, daarna komt ook de kaart van justice. Want dan begrijp je de natuurwetten. Maar met de huidige bewustzijn die we nu hebben, en daarom zit hij ook omgekeerd met zijn voet als een 4, dus hij verwijst naar de kaart nummer 4. En kaart nummer 4 is de kaart van de emperor. Dat is dan zeg maar de keizer. Ja? En de keizer, wat brengt de keizer? Structuur. Dat is dan zeg maar wat een man moet zijn, structuur brengen. Nou, structuur in gedachten. Daarom is het een hangende man, verwijzen naar nummer 4. En op zijn hoofd is zeg maar, zit een bepaalde gloei van de zon, van verlichting. Dus de meeste mensen lopen rond nu, ja, in de donker. En wanneer ze hun gedachten omdraaien, dan komt er verlichting. Dat is wat die kaart eigenlijk aangeeft. En dan de verlichting naar de natuurwetten toe. Want de volgende kaart is de kaart van justice. Gerechtigheid. Oké? Daarom zeg ik ook dat de switch die ik vorige week over heb gehad van gerechtigheid en kracht. Want dat is dan Aleister Crowley. Voor de mensen die niet weten, Aleister Crowley heeft zijn eigen tarot deck. Want het heet de Tot deck. Ja, en hij heeft dan zeg maar nummer 8 met nummer 11 omgedraaid. Maar als je dat doet, dan krijg je dan verstoor je eigenlijk de evolutie van de ziel. Ik begrijp wel waarom hij dat heeft gedaan, maar het is geen goede. Het helpt wel met het begrijpen van een aantal concepten, maar het verstoort zeg maar de algehele verhaal van de tarot zelf. Dus daarom ben ik geen voorstander om die switch te doen. Maar goed, ik heb hier de poort. Wanneer alles wat je bent sterft. Hier had ik eerst, wat als jij niet bent wat je denkt dat je bent. Daar had ik hier eerst, kan je nog over stellen. En nu komen we op het punt om te zeggen van, wanneer alles wat je bent sterft. Ja? Dus vandaag gaan we, de kern van onze presentatie is verlies, dood, sterfelijkheid, rouw, ontwaken en crisis. Wanneer crisis komt. Crisis verwijst ook naar de toren. De torenkaart. Ja. Dus de grootste confrontatie is niet met de monster, niet met de angst en zo'n dingen. De grootste confrontatie is met de dood zelf. Wat is de dood eigenlijk? De eindigheid van de mens. Maar dat zijn de eindigheid van verschillende andere dingen ook. Waar zijn we gebleven dus? We hebben de ego gehad, tablet 1, schaduw. Tablet 2, de reis is begonnen, 3 en 4. Tablet 3 en 4, angst. Tablet 5, dat is dan confrontatie met Humbaba. Verleiden, dat is dan zeg maar met Ishtar. Ja. En nu is verlies ter sprake. Dus Enkidu gaat dood. Dus na macht en overwinning en verlangen, macht, overwinning, verlangen, komt nu verschijnt iets dat niemand kan beheersen. Dat is dan de dood. We gaan, je vraagt je af, je doet al hetgene wat je doet.
om vervolgens dood te gaan. Dus ik kan me voorstellen dat er heel veel mensen denken dat doodgaan de einde is. En dat er niks is anders dan die einde, zeg maar. Maar als jij de natuurwet begrijpt, ja, dat er altijd twee polen zijn, begin en einde, ja, dat er altijd tegenpolen zijn, beneden en boven, donker en licht, ja, en dan dat energie, de wet van entropie, dat is zelfs wetenschappelijk bewezen. Het is niet eens alleen maar op basis van natuurwet. Het is wetenschappelijk bewezen, uiteindelijk wel op basis van natuurwet, maar het is wetenschappelijk. Dus laten we even zeggen, jullie wetenschappers, die hebben het zelf uiteindelijk geaccepteerd, want dat is het probleem. Het acceptatie van natuurwet is het grootste probleem van de mensheid. Ja? Uiteindelijk heeft de wetenschap het geaccepteerd. Ja? De wet van entropie en de wet van perpetual energy. Dus de perpetuele energie. Dat betekent energie die gaat niet dood. Of die gaat niet, die gaat niet dood. Die gaat niet, het verdwijnt niet. Wat er gebeurt is dat energie die verandert in iets anders. Okay? Dus dat al geeft aan dat wij in principe, in essentie, niet eens doodgaan. Oké? Maar het is ons natuurlijk geleerd dat wij doodgaan en dat het allemaal afgelopen is. Nou, ik heb goed nieuws voor degenen die niet willen sterven, zou ik zeggen. En slecht nieuws voor degenen die wel willen sterven en alleen maar willen genieten en gewoon fuck de rest. Slecht nieuws. Je komt terug. Ja? Oorzaak en gevolg. Al die wetten die werken tegen jouw geloof in. Ja? Dus als jij zeg maar garbage hier achterlaat, dat is hetgene wat je dan zaait. Begrijp nou dat gewoon. Dus je bent nog steeds een ziel die nog steeds moet inzien dat jouw tijd nu op dit aarde, op dit moment van belang is. Dat jij dan zeg maar letterlijk moet gaan starten nu om samen met de natuurwet zeg maar je leven te leiden. Oké? Dus het is garbage in, garbage out, letterlijk. En iedereen is verantwoordelijk. En dit is zo eerlijk. Eerlijker kan het niet zijn. Daarom hebben wij dit hele justitie hebben we niet nodig. Hebben we niet nodig, want dit wet zit ingebakken in de natuur. Wat jij zaait, dat zal je oosten. En dit heeft de Bijbel niet bedacht trouwens. Dit waren oude teksten die voor de Bijbel waren. Die waren al bezig dit soort dingen aan het vertellen aan de mensen. Al die natuurwetten en al deze dingen zijn allemaal voor de Bijbel. De natuurwet bestaat vanaf het begin van creatie zelf. Bestaat deze wetten. En de Bijbel is een verwaterde versie die een aantal dingen uitlegt. En de rest is gewoon gebruikt om jouw fucking hersenen te manipuleren. The end. Einde verhaal. Men moet gaan beginnen hierheen te zien en stoppen nou gewoon als een idioot rond te lopen. En mensen zoals Jette en Sletten en Trumps en dat soort idiote mensen te ondersteunen in hun acties die ze daar hebben tegen de evolutie van de mensen. Want zolang die instituten er zijn, kan evolutie niet plaatsvinden. Evolutie kan niet plaatsvinden wanneer de geest en de ziel en uiteindelijk ook de lichaam van het individu in kettingen zit. Dat is het. Begrijp dat? En handelt om onszelf daadwerkelijk vrij te maken. En je zal zeg maar de mensheid zien bloeien. Groeien en bloeien. En begrijp dat niet. En dan krijg je oorlogen. Ja, gevecht. En nog meer slavernij op je hoofd. En dan zie je precies waar we zijn dan in bewustzijn. Kijk om je heen. Het is allemaal niet zo moeilijk hoor. Het verhaal. Er is een soort van een council, een groep goden die zijn bij elkaar gekomen. En wanneer ik praat over goden trouwens, zijn gewoon wezens, zijn mensen, die lijken heel erg sterk op mensen zelf. En ze zijn hier gekomen, en ik praat nu even vrijelijk over, want zelfs nu Amerika
heeft de bestanden losgekregen. Moet je je voorstellen, als ik dit al 10 jaar geleden heb gezegd, dan zou je zeggen, mensen zouden me als voor gek verklaren, man. En dit wisten we al. Mensen die in het occulte zitten, ja, en die de teksten lezen van de Rozenkruisers, van de Martinisten, en et cetera, et cetera. We hebben deze dingen, zitten in onze boeken en onze teksten zitten die dingen allemaal. Dat er verschillende type rassen zitten. En nu pas komt het door de regering en iedereen gelooft het. Maar wanneer de mensen komen en die zeggen dingen die dan zeg maar echte kennis zijn, word je dan schuin gekeken op een of andere rare reden. Maar in ieder geval, deze wezens die komen met elkaar en zijn gewoon, ze noemen zichzelf dan de Council of the Gods, de bijeenkomst van de goden. En ze spreken oordeel uit op Enkidu. Dus Enkidu, die wordt dan ziek. Ja, hij verliest zijn kracht en dan vervolgens sterft langzaam. Gilgamesh, die kan niks doen natuurlijk. Ja, de meeste mensen kunnen niks doen tegen de dood. Wanneer het in ieder geval voor de deur staat, dan ben je eigenlijk al te laat. Maar Gilgamesh kon niks doen. Dus, en hij begrijpt het ook niet natuurlijk, want hij denkt dat hij dan al de tijd van de wereld had, dat hij God is. En hij preekt. Dus het is het enige, dus op een gegeven moment, de dood is het enige als wij niet luisteren. Dan is de dood de enige die je gaat breken. Dus dit is ook geen waarzeggerij. Dit is hoe het werkt. Hoe het werkt in de werkelijkheid. Ja, je gaat eerst, zeg maar, vechten. Tegen Humbaba, kan je zeggen. Je krijgt dan macht. Overwinning. En verlangen. Wanneer dat allemaal, als je dat allemaal, het is allemaal gelukt in je leven, komt er dan zeg maar de volgende stap. Oh, je wil nog niet luisteren, je wil niet begrijpen dat je dan volgens de natuurwet moet leven. Ik heb je de macht gegeven die je wil krijgen. Dat is wat de machten van de wereld nu zijn. Ze krijgen de macht. Ja, ze staan er toe. Gilgamesh heeft Humbaba verslagen omdat het universum toestaat. Ik weet niet dat het goed toestond. Ja? Het is toegestaan toen de tijd. Maar dat betekent niet dat het zuiver is. Ja? Dus het is toegestaan dat de politieke partijen, religieuze instituten bestaan. Maar dat betekent niet dat ze zuiver zijn. Dat kan misschien een middenweg zijn voor een diepere les. En die les die moeten we nu gaan leren nu. Want we zitten wel veel te lang in de kleuterschool. Veel te lang. Dus hij begrijpt het niet, hij breekt innerlijk gewoon. Gilgamesh breekt, want je kan niks aan doen. Het wordt een moment, je wordt zodanig geduwd in een hoekje door het universum of door God, of wat, geef het beestje maar het naampje die je wil horen. Ja? En op een gegeven moment moet je veranderen. Dus het is een soort, dat is een dwing, dat is dwingen. Dus het universum die jou vertelt van of ga je meewerken, of word je zeg maar aan de kant gezet. Maar waarom sterft Enkidu eigenlijk? Enkidu die sterft niet zomaar. Enkidu die heeft samen met Gilgamesh zelfs, hebben ze dan natuurlijk de hemelstier gedood. Ze hebben Humbaba gedood. En ze hebben dan dus overtredingen van verschillende grenzen. Dus Enkidu eigenlijk betegenwoordigt de natuuraspect van de zelf, instinct van het zelf, levenskracht en de wilde zelf. En vooral dat stukje, de wilde zelf. Het gedeelte waar je dan er is geen rem op. Ja? Dus wanneer hij sterft, want niet vergeten, Enkidu is de schaduw van Gilgamesh zelf. Het is een lelijke aspect van Gilgamesh. Ja? Dus eigenlijk een stukje van Gilgamesh, maar de schaduw is niet altijd slecht, zeg maar. Ja? Dus in dit geval, het verhaal van Gilgamesh, bracht hij ook bepaalde verlichting aan Gilgamesh. Ja? Dus de sterfgeval van Enkidu
betekent ook automatisch dat een stukje van Gligamesj is ook overleden. Dus het held in dit geval heeft zijn spiegel verloren. Hij heeft zijn broer verloren. En heeft voornamelijk zijn evenwicht verloren. Dus dat is eigenlijk gebeurd met het sterven. Omdat ze de grenzen hebben overschreden. Niks is gratis in de wereld. Niks is gratis. Ik ga het nog een keer uitleggen. Niks is gratis. 0. Wat jij zaait, dat zal je oogsten. Dus als je niks zaait, krijg je niks. En als je iets krijgt van niet zaaien, hou je pruik vast, want iets komt eraan. Dat je alles weer kwijtraakt. Dus de energie, de universe, die praat niet in terminologieën van geld. Geld is een soort, is magie, is alchemie. Magie heeft te maken ook met je geloofssysteem, mensen. Ja, het heeft niks te maken met dat ik dan zeg maar van lood goud kan maken. Iedereen weet dat je dan niet van lood goud kan maken. Er is een proces. Als je een ander metaal van wil maken, is er een proces bij nodig. Dat is juist ook het magie. Dus als ik jou eerst iets laat zien en dan vervolgens laat ik jou iets anders zien en dan lijkt het alsof het in 2 seconden is gebeurd. Dat is waarom marketing ook magie is. Het is een vorm van magie. Technologie ook. Het is een vorm van magie. Het is heel kinderlijk om magie te zien alleen maar als, dat je dan een soort van Houdini-achtige persoon ziet daar met een konijn uit zijn hoedje. Het is entertainment. Het is geen magie. Oké? Dus dit hele, zeg maar, industrie van marketing en de hele industrie heeft te maken met jouw gedachten veranderen, omdraaien, tot hetgene wat de programmeur wil hebben in je. Ik moet het even zo zeggen. Oké? Dus de donkere occultisten die willen dat mensen op bepaalde manieren denken, bepaalde manieren handelen. En voornamelijk, wees gehoorzaam voor de systemen. Dat is ingepeperd. Dan word je vanaf toen je klein, dat is magie. En dan zie je gewoon hoe mooi het werkt. Want je bent zo geprogrammeerd met zoveel angst ook voor de dood. Voornamelijk dat als we dan voor de televisie komen en zeggen van Hata, of hoe noem je dat, Hanta-virus en COVID 1, 2, 3, 4 en 2 miljoen en al deze dingen. Oh, het is beter dat je toch wel binnen zit hoor. En mensen gewoon, die schrikken zich dood en ze gaan allemaal alles doen. Want dat is wat ze willen, gehoorzamen en punt. En dan jij moet soeverein genoeg zijn. En jij moet zodanig jezelf hebben onderbouwd. En zodanig jezelf de reis bent begonnen. Ja, dat je je niet laat afleiden en meenemen in dit soort onzin. Want zolang je dat doet, blijf jij en de rest van de wereld als een fucking slaaf. Begrijp nou gewoon hoe de natuur werkt. Begrijp nou hoe jouw eigen lichaam werkt. De natuur, innerlijke natuur werkt. En respecteer het for fuck's sake. Dus als jij gewoon om 8 uur is er aangekomen. Je lichaam begint moe te worden. Je gaat niet zeggen van laten we het om 1 uur, 2 uur, 3 uur slapen. Wanneer de zon is de echte koning. Ja, begrijp dat nou gewoon. Wanneer die dan opkomt, betekent dat je je fucking ogen moet openen en ga de dag beginnen. Wanneer je naar beneden gaat, betekent dat je dat je moet gaan slapen. Ja, met die gehoorzaamheid, laat me het even zo zeggen, komt vele malen meer voordelen. Je gaat langer leven, et cetera, et cetera. Tekort aan slaap, tekort aan leven ook, sneller dood. Ja. Hoe meer wij de natuurwetten respecteren, hoe meer voordelen we hebben als mens. Hoe meer we dan zeg maar
scheid hebben aan de wetten van de natuur, hoe korter ons bestaan. Dat is wat ook gebeurd is met Enkidu. Overschrijding 2 keer. Nou, het is tijd om Enkidu zeg maar te roepen. Het is klaar. Dus dat is het hem juist. Naar McDonald's gaan en Kentucky en is overschrijden, grenzen overschrijden van het lichaam. Je respecteert de wetten van de natuur van het lichaam. Begrijp dat al gewoon. En je gaat me niet vertellen, ik was ook daar hoor. Als ik jullie vertel hoeveel troep ik in mijn lichaam heb gestopt. Voor de eerste 30 fucking jaren van mijn leven. Symboliek hiervan. Wat betekent de dood? Het is niet alleen maar lichamelijke dood. Ja? Maar ook verlies van identiteit. Verlies van controle. Verlies van zekerheid. Dit zijn allemaal vormen van doodgaan. Dit is ook het einde van je fucking illusie. Het is ook een vorm van doodgaan. Soms sterft een relatie, een carrière. Dit is een belangrijke wereldbeeld. Onze wereldbeeld die moet gezonder worden. Voor de meeste mensen. En een versie van jezelf. Je moet transformeren naar goddelijkheid. Dat is wat Jezus representeert. De echte, zeg maar, symboliek. De echte, wat Jezus vertegenwoordigt. Jouw transformatie naar een meer goddelijke wezen. Met de goddelijke kwaliteiten. Er zijn goddelijke kwaliteiten. Dus je ziet, ik ga jou één voorbeeld geven van een goddelijke kwaliteit die je meteen vandaag kan aannemen als een van jouw kwaliteiten als persoon. Een persona, het woord betekent masker. Ja? Dus als je zegt van, als we praten over persona, betekent gewoon een masker. Dus want je kan jezelf transformeren in alles wat je getransformeerd wil worden. Als je een monster wil zijn, dan kan je het zijn. Als je een lieve persoon wil zijn, kan je dat zijn. Als je iemand wil zijn die liefdevol is, kwalitatief kan je het zijn. Daarin zijn we allemaal gelijk. Dat is de enige plek ook waar we gelijk kunnen zijn. In kwaliteit. Ja? Ik hoop dat het duidelijk is. Nou, de wet van de natuur. Ja? Want wat ik wil zeggen is dit. Als de natuurwet, die verandert niet. Die was zo, is zo, zal altijd. Daarom is dat de waarheid. Want het was zo, de natuurwetten. Het is zo, vandaag. En morgen weet ik zeker dat die wet op dezelfde manier gaat werken. Want dat houdt de hele creatie in stand. Als dat verandert, bestaat de creatie niet meer. Punt. Dus, het is een stabiele constructie. Volg je mij? Dus omdat een stabiele constructie is, dat betekent dat goddelijkheid een stabiele constructie is. Dat betekent een kwaliteit die we allemaal kunnen aannemen, is stabiel zijn in wat we doen en zijn. Laat je ja zijn en laat je nee zijn. Maar geen afspraken die je niet kan nakomen. Probeer een stabiel persoon te zijn, ook in emoties. Je laat je niet heen en weer laten brengen met je emoties. Wees gewoon stabiel en klaar. Dat is een kwaliteit die we allemaal kunnen aanvaren en doen. Dat is een van de dingen die ik ook de meeste studenten ook adviseer. Wees gewoon stabiel. Ja? Wees een man of een vrouw van je woorden. Ja? Dus als jij niet kan doen wat je zegt, zeg het niet. Wees stabiel. Dat is een kwaliteit. Neem die aan. Dan heb je 1 van de 12 goddelijke kwaliteiten die dan vooral in de tarot ook wordt besproken. Dat zijn de 12 dingen die zijn ook meteen de natuurwetten. Dus zie je ook, op basis van de natuurwet creëren we dan kwaliteiten. En die kwaliteiten kan wij gewoon aannemen. We kunnen het zijn. Stabiel. Discipline ook is ook één van. Wees gewoon een gedisciplineerd persoon. Dat zijn al die dingen die mensen niet willen zijn eigenlijk. Heel weird hoor. De huidige generatie die wil niks van die dingen zijn.
Wijsheid is een van die kwaliteiten. Ik zie geen wijs fucker hier rondlopen in de fucking wereld waarin ik word gewoon spuugzat van domme mensen om me heen soms gewoon. Wijsheid is handelen, correct handelen. Dat betekent als je iets doet, als je handelt met kennis en je doet iets, hetgene wat je hebt gedaan creëert orde, niet oorlog. Dus op basis van oorlog en al die andere dingen die ik zie in de wereld, weet ik al dat mensen gewoon dom zijn. Daarom zijn mensen dom. En dan gebruiken ze de domme constructies die ze hebben zelf voor zichzelf hebben gemaakt, om zichzelf slaaf te houden, willen ze gebruiken om zogenaamd terug te draaien de domheid die ze zelf hebben. Dus dan gaan ze dan zeg maar meer geld stoppen in politiek en meer geld stoppen in religie, zodat God het kan fixen en politiek het kan fixen. Good luck. Want de wereld werkt niet zo. Wat is dan de echte angst? De angst. Heel vaak denk je vermijdt pijn, je vermijdt verlies, je vermijdt verandering eigenlijk. Hè? Want wat je eigenlijk bang voor bent, is niet de verandering eigenlijk. Deep down, dit is dan psychologisch ook, waar je naartoe wil gaan eigenlijk. Ben je gewoon bang voor de dood. Dat ben je ervoor. Ben je bang om dood te gaan. Want je begrijpt niet wat dood betekent. En dat bepaalt bij de meeste mensen al hun handeling. Want het enige wat je doet is je probeert in leven te blijven. Je probeert dit lichaam levend te houden. Dat beperkt je zoveel gewoon. Zoveel. Je bent niet vrij. Dit lichaam die je hier ziet, dat ik hierin zit, die is niet voor eeuwig. Laat me eventjes een stukje van het geheim onthullen eigenlijk. Wanneer je dieper gaat in de tradities, ik bedoel de occulte tradities, ja, wat ze bedoelen met eeuwig leven, ja, immortality, onsterfelijkheid, is niet dat we niet doodgaan. Dit is een tipje van de sluier. Het betekent, we behouden, zeg maar, het lichaam. We begrijpen dan, zeg maar, de natuurwet in het lichaam. En we behouden die lichaam zo lang mogelijk. En er is één doel erachter gekoppeld, zodat de grote werk gedaan kan worden. Zodat we onze grote werk, iedereen die heeft besloten om het grote werk te gaan doen, ja, de ontwikkeling van je eigen ziel, en terwijl je dat doet, anderen ook helpen hun ziel te ontwikkelen. Ja? Als je besluit om dat te doen, dan automatisch het universum geeft je automatisch meer levenskracht. Ik hoop dat dat duidelijk is, mensen. Dit is een tipje van een sluier. Ik weet niet dat ik dat überhaupt mag zeggen. Maar dan begrijp je dat gewoon. Zolang dat niet gebeurt, zolang jij niet besluit het grote werk te gaan doen, wordt geen 1 grammetje extra dag in je fucking leven gegeven. Niet eens 1 minuut. Integendeel, je gaat sterven net als Enkidu. Het gebeurt snel. Dus wat jij niet moet zeggen is, ik heb tijd. Want dan komt plots verschijnt sterfelijkheid. Ja. Ik weet dat mensen het niet leuk vinden om over hun dood te gaan praten. Hoe neemt dit eigenlijk in de moderne van? Sowieso, je bent bang van de dood sowieso. Maar het komt ook voor in burn-out. Waarom krijgen mensen burn-out? Waar ben je bang voor? Alsof ze dan iets te... Weet je wel? Waarom? Scheiding. Allerlei typen scheidingen. Verlies van geliefden. Ouder worden. Ja? Allemaal, zeg maar, vormen van angst. Doodgaan. Ziekte. Zie je waar
Dit zijn de onderwerpen waar ze jou zodanig bang kunnen krijgen om jou te manipuleren, omdat je doodgaat. Ja, je wordt je geconfronteerd met je sterfelijkheid. Ja? De ego wil niet doodgaan. Daarom is Gilgamesh zo plotseling zo verbaasd. Want de ego, want Gilgamesh vertegenwoordigt de ego zelf, die wil niet doodgaan. En wat gaat de ego doen? Dat ga je zien volgende week gaan we het hebben over de zoektocht en de terugkeer van Gilgamesh, van de ego. Op het moment dat de dood als remedie, als medicijn verschijnt voor de ego. Want als de ego niet wil leren, dan gaat de dood de ego breken. Ja? Dat is letterlijk hetgene wat jij angst voor bent. Dat is letterlijk hetgene wat het universum gaat gebruiken om je te breken. Zodat je voor één en voor al begrijpt dat er krachten zijn in het universum die alles bepalen. En dat jij deel bent van die krachten. Sterker nog, jij bent die krachten. Jij hebt het gemaakt toen jij op een ander niveau van jezelf. Laat me het even zo heel snel uitleggen. Ja? En dat elke aspect van jezelf moet meegaan aan de grandieuze, aan de geweldige plan dat heet leven. En als je tegen leven ingaat, dan zeg maar de wetten die je zelf in werking hebt gezet, er tegenin te gaan natuurlijk. Die herstelt zichzelf, die balanceert zichzelf. Zodat jij weer een kans krijgt om mee te werken in plaats van tegenwerken. Dus al deze dingen zijn onderwerpen, ziekte, zijn onderwerpen die ze kunnen gebruiken om jou te manipuleren, omdat je bang bent om dood te gaan. Ja? Dus als ik iets bedenk met deze punten die ik hier noem, ik bedenk er iets, in het geval van ziekte bedenk ik dan coronavirus en hantavirus en al die andere fucking virussen die je maar kan bedenken, dan kan ik je manipuleren, dan kan ik je bewegen van A naar B. En dat is het probleem. Depressie, identiteitscrisis. Heel veel mensen die hebben dit ook. Ja. Het is het moment waarop mensen gaan beseffen ook van wie ben ik? Zonder dit, zonder macht, zonder controle, zonder verlangen. Wie ben ik? Dat is wat tablet 7 over gaat eigenlijk. Wie ben je daadwerkelijk? Als we al deze dingen weghalen van je leven, al die dingen die jij zo geweldig vindt, als je ze allemaal weghaalt. Iedereen vooral die jongeren waarmee ik praat, die zitten te lullen over, ja, ik wil rijk zijn, ik wil dit zijn, ik wil influencer zijn en ik wil machtig zijn en ik wil celebrity zijn. Maar wie ben jij als we al deze dingen van je wegpakken? Wat de fuck blijft er over? Heel vaak blijft er niks over. Het is gewoon nul, niks, nada. En ik heb de neiging, als ik met mensen omga, niet te kijken van wat ze hebben als materieel. Te kijken wat de ziel meedraagt. Wat het is. Ja? En dat zie je heel makkelijk op basis van hun gesprek, hun gedrag, hun denkwijze. Oké? Want heel vaak zijn er elementen van, ik bepaal mijn waarheid. Ja? En ik respecteer een ander in hun waarheid. Kind of bullshit, kind of gedachte. In plaats van mensen te vertellen van, luister, je hebt niet je eigen waarheid. Je creëert het op basis van je geloofssysteem. Je creëert de werkelijkheid op basis van wat je in gelooft of begrijpt. Dus ik wil iedereen uitnodigen om te begrijpen, dan handelen. Dus er is geen eigen waarheid voor iedereen hier. Het is geen free for all. Het is het probleem ook van de wereld. En daarom zijn we wat we zijn. Wij durven ook niet mensen op te voeden. De meeste kinderen gaan uit huis. Ze zijn niet opgevoed hoor. Als ik met kinderen, ik loop rond. Ja, en ik ga het heel rustig uitleggen, zodat mensen dit kunnen begrijpen. Ja. Loop rond in Punda.
in Otrabanda, in Oranjestad, in The Bottom of wherever the fuck steden er zijn, allemaal in die eilanden. Loop rond in Amsterdam, Den Haag, Rotterdam, willekeurig. Pikt mensen eruit. Het is een experiment die ik jullie uitdaag. En vraag die kinderen die zogenaamd opgevoed zijn. Vraag ze, wat is het verschil tussen goed en kwaad? En dan ga je zien de horror van stront die uit die keelgat komt van die kinderen. En dan doe hetzelfde met volwassen mensen. En dan zal je zien de stront, jongen, die uit die keelgat eruit komt. En je denkt van, oh, stront komt uit de anus. Nee, het komt ook uit de fucking smoel van die mensen, man. En dan, als de volwassenen het niet weten, waarom geloven we überhaupt dat de kinderen het weten? En dat is het ook juist, hè. We bidden en dan God gaat ze vertellen. Ja. Moraliteit is niet een geloofssysteem. Moraliteit is een weten. Je moet weten. Het is een wetenschap. Het heeft te maken met natuurwetten. Dus, en op basis van dat kan je goed handelen of slecht handelen. En op basis daarvan kan je zeggen van dit is kwaad of goed. En ik heb verschillende manieren, ezelsbruggetje, om jou te helpen, om kinderen ook te helpen, om die dingen gewoon snel te begrijpen. Want wij hebben dat nodig eigenlijk. Mensen moeten nu snel begrijpen hoe het werkt. Ja? Ik zeg altijd, als het geen kwaad doet aan een ander bestaand wezen. Het moet hem niet vermoorden, zijn vrijheid wegnemen. Het moet niet stelen. Ja? Elke vorm van stelen is hier van toepassing. Niet stelen. Als dat het geval is, als je niet steelt, dan is het 99% zeker dat wat je aan het doen bent oké is. Het moet geen slavernij creëren voor onszelf. Het moet het niet vermoorden. Dus in onze voedingsindustrie, waar wij dan zeg maar pesticiden en gif spuiten over ons eigen eten, is dat moreel. Dat is kwaad. Dus het hele systeem is een fucking kwaad systeem. Dat is ook immoreel. Want kwaad is immoreel. Dat is hetzelfde. En dat je dan zeg maar instituten hebben. Die de mensen hun vrijheid durven te stelen. Want het is stelen. De werkzaamheden van een individu durven te stelen. Want het is stelen. Dat is kwaad. Dat is immoreel. En voilà. Dat hebben jullie, niet ik. Jullie werken hiermee. Door te stemmen. Door elke keer weer dat systeem te verdedigen. Als een mietje. Dat je angstig bent voor Humbaba. Dat is een fucking grote monster, weet je nog? En de tools die dat systeem heeft, zijn deze tools. Ze gebruiken alle soorten vormen van manipulatietechnieken om jou te laten beïnvloeden. Om te denken dat je, als je dat niet doet wat hun zeggen, dat je doodgaat. En omdat je bang bent voor de dood, dan laat je je meeslepen met deze soort idioterieën ook nog eens een keertje. Maar wat gebeurt er daadwerkelijk bij verlies, mensen? In de eerste instantie ga je ontkennen natuurlijk. Ja, woede. Je gaat proberen te onderhandelen. Dit is ook een stukje dat ik ook heb meegemaakt. Je probeert te onderhandelen, want je wilt iets niet kwijtraken. En verdriet is natuurlijk een van de meest erkende in de lijst zelf. Ja. Wanneer je iets verliest, dan word je droevig. Want je denkt, het is het einde van de wereld. Maar het is uiteindelijk de confrontatie met de realiteit. Het is de natuurwet. Volgens mij was het gisteren, vandaag of van gisteren, was ik met iemand aan het praten. En ik zeg van, heel veel mensen zien het leven als een soort van, het is 1 miljard. Het is een $1 billion business. Het is either you make it or you don't. Of maak je het of maak je het niet. Maar het leven is helemaal niet dat. Het leven heeft te maken met je eigen evolutie.
het heeft niks te maken van dat als je een goede business hebt, dat je het maakt in het leven. Het is allemaal onzin, man. En dan wanneer dit soort dingen gebeuren, wanneer er crisis komt in je leven, dit is het universum die jou waarschuwt van, luister, ga je nu zeg maar stoppen met onzin. Dat is eigenlijk wat de universum zegt. En echt daadwerkelijk aan jezelf werkt. Je moet aan jezelf werken. Aan je gedachtegang. Studeren. Ja, duidelijk zijn. Studeren. Begrijpen hoe de natuur werkt. Begrijp hoe je lichaam werkt. En doe iets aan. Doe iets aan jezelf en doe iets aan de wereld. Maak de wereld een plek waar iedereen in vrijheid kan leven. Waarbij jij in vrijheid kan leven. Je kinderen later in vrijheid kan leven. Snap je dat? En waarbij jij ook gezond erin kan leven. Doe alles wat je kan nu om dat te realiseren. Wees niet bang. Maar eigenlijk wat gebeurt is, de psyche probeert vast te houden, terugdraaien en te ontsnappen. Dat is wat gebeurt. Maar eigenlijk als je iets verliest, het verandert eigenlijk alles. Want je kan niet meer teruggaan. Je kan niet meer teruggaan. Dat is het gewoon en klaar. Dus natuurlijk is de doodkaart de kaart voor de tablet 7. Je ziet ook hier, de dood representeert, de dood op de tarot is geen slecht ding. Het is transformatie. Je moet doodgaan, want anders kan je niet transformeren. Punt. Je kan niet veranderen door hetzelfde te denken. Door hetzelfde te doen. Er is geen verandering mogelijk. Daarom zeg ik ook, mensen willen verandering brengen. En wat willen ze doen? De structuren die we nu hebben, religie, geld en politiek, die willen we intact houden. Niemand mag aankomen. En er is een schijn van verandering, maar die structuren zijn het altijd. En wat doen ze? Ze stemmen mensen in macht en denken ze dat ze dan verandering hebben gebracht. Nee, de verandering is letterlijk de hele structuur laten doodgaan. Dat betekent, duidelijke taal nu, politiek mag niet eens bestaan. Dat hele structuur moet weg. Mensen, als ik dit zeg, de meeste mensen krijgen kortsluiting, ik weet het. Religie moet weg. Geld moet weg. En je krijgt kortsluiting omdat je gewoon niet ingewijd bent. Je begrijpt niet wat gaat gebeuren. Daarom, je bent bang dat je doodgaat. Ja? Dit is een automatische reactie van de ego. Maar die dingen moeten weg. Als je daadwerkelijke evolutie wil zien in de mensheid en transformatie, is het eerste dat de weg moet. Zolang dat niet weggaat, reken niet dat je vrij zal zijn. Reken niet dat ze jouw spullen die je zo hard aan het werken bent om te zeggen dat ze van jou zijn, reken niet dat ze dat gaan respecteren ook. Want zolang er geen echte moraliteit is in de wereld, is niks dat je vergaat materialistisch van jou. Vergeet het maar. Ze komen gewoon en ze pakken het van je. En je kan wel schreeuwen wat je wil. Ja, en je kan naar de rechter gaan wat je wil. Want de rechter werkt voor hun hoor. Het is een schijn van rechtvaardigheid. Het is een schijn. Het lijkt zo. Ik ga nooit naar die mensen, man. Voor hulp in ieder geval. Ik verdedig mezelf. Ik hoef ook geen advocaat te hebben. Ik ga gewoon daar staan en ik verdedig mezelf. Ik heb altijd met al deze instanties direct gesproken. Nooit niemand erbij gehaald. Want ik heb gewoon scheidsziek aan. Ik ben gewoon scheid aan hun. En ik praat ook soms en ik praat ook hard zo. En ik zet de camera aan voor ze. En al die mensen die het systeem ondersteunen, zijn gewoon dom. En daarom geef ik ze een potje les van moraliteit. En dan deep down in hun ziel raak ik een snaar. Meestal raak ik een snaar. En ze begrijpen het wel op een gegeven moment. De hoop is natuurlijk dat ze dan het hele werk ontslagbrief indient en gewoon daadwerkelijke diensten gaat verlenen aan de mensheid. Problemen van de wereld oplossen in plaats van slavenstructuren ondersteunen. Dus de doodkaart is een transformerende kaart. Het is de kaart die, wanneer je het ziet, heeft te maken met verandering. En het komt eraan op het moment dat jij besluit, dat jij bijvoorbeeld
de reis wil gaan beginnen, dan gaat dingen dood in je leven. Relaties die je had, vrienden, die gaan allemaal weg. Heb je niet gemerkt, heel vaak dat gebeurt de meeste mensen herkennen dit wel. Ja, en als je dan dit pad neemt, dan is het ben je helemaal eenzaam. Dus de vraag is dit. Wat sterft in jou? Oude overtuiging, dat is hetgene die ik wil aanmoedigen. Vooral de religieuze mensen die dit podcast horen. Helemaal uit liefde kom ik. Ja, helemaal uit liefde. Duizenden jaren, we zijn nog niet veranderd. En ik kom uit liefde, mensen. Oude overtuigingen, die moeten gewoon weg. Laat die ding sterven, man. Je wereldbeeld. Laat het sterven. Het heeft gewoon, je moet een lens hebben. Het heeft geen toegevoegde waarde. Om te geloven dat, dit is een voorbeeld, hè, mensen. Want er zijn meerdere voorbeelden, maar ik spreek heel vaak naar christenen, want de meeste mensen zijn christenen in de westerse wereld. Ja? Maar het geldt natuurlijk voor elke religieus persoon. Oké? Want elke religieus persoon die heeft een plek op de aarde waarin ze geloven dat God daar is, op een of andere rare reden. En dat God hun mensen het beloofde land hebben geloofd. Ja? En al deze onzin, in het christendom noemen ze dat Zionisten. Ja, in islam en dat soort dingen, Mekka en weet ik veel allemaal. Mensen, deze geloofssystemen, deze wereldbeelden, die zijn daar gezet, zodat ze jou een bepaalde gedachtegang kunnen geven. Want ze begrijpen dat uit die gedachtegangen voortvloeien acties. Oké? Het heeft geen toegevoegde waarde om mensen in het Midden-Oosten te vermoorden. Ja? Om vervolgens te zeggen, ja, dit is het plek van God. Met andere woorden, God moet vermoorden om te laten zien dat hij God is. Als God zo geweldig groot is, waarom kan hij niet gewoon in de islam, in de christendom, bereiken wat hij wil bereiken, zonder één ziel kapot te maken? Waarom kan hij dat niet doen? Dus dat klinkt voor mij alsof het een zwakke God is. Ja? En zoals ik altijd zeg, fuck je God dan. Want als je God niet de zielen die hij zelf heeft gecreëerd kan besparen voor zijn fucking plan, ja, dat hij dan zeg maar moet vermoorden en dan vervolgens moet hij daar naartoe gaan en steel al hun huizen en hun spullen en hun bronnen van hen die uit de aarde komen, dan zeg ik met een grote fucking stem, fuck je God. Want het is niet de echte God. En nu begrijp je ook waarom er zoveel divisie is in de wereld. Want het is gewoon een politieke agenda, mensen. Het is gewoon Trump tegen Poetin. Maar van vroeger. Met islam tegen Jodendom. Of islam tegen christendom. Het is toch onzinnig, man. En mensen zeggen, en dan komen mensen ook op YouTube die zoveel tijd hieraan besteedt om Bijbelse teksten uit te leggen, zodat hun geloof, zeg maar, de ware geloof naar voren komt, alsof hun, zeg maar, de oplossing hebben. Nee, Jezus aannemen in je leven met een versje zeggen, heeft geen toegevoegde waarde. Heeft geen toegevoegde waarde. Jouw acties hebben heel veel toegevoegde waarde. Wat je doet. Ja? Je gaat ook niet schuilen achter het systeem, want de natuurwet die kijkt voorbij die dingen. Hè? Dus ga me niet zeggen, ja, ik doe mijn werk, Glenn, ik ben een politie en een soldaat, ik doe mijn werk. En dan sturen ze je naar Afghanistan, of weet je wel, dan fuck dat weer, dan ga je schieten. Schieten en dan geef je sletten en Trump de schuld. Nee hoor, ze hebben ook deel van de schuld, maar jij krijgt de meeste schuld. En jou moet betalen, jij moet betalen. De universum gaat jou ook laten betalen. Jij krijgt de meeste wat ze dat noemen in het oosten karma. Maar het is gewoon actie-reactie hoor. Dat bestaat ook in je gedrag. Wat je zaait, dat zal je oosten. Het is een wet van het universum.
En die beheerst ook de gedrag van mensen. Alle natuurwetten beheersen het gedrag van de mensen. Ze beheersen alles in het universum. Daarom zijn ze ook die kracht, die wetten. We noemen dat in de christendom zijn ze arkengelen. Archangels. Dus als we identiteit laten sterven, man. Overtuig je, laat die dingen sterven, man. Die onzinnige dingen. Relaties, dingen die niet werken voor je. Gooi maar in de fucking prullenbak, man. Het zijn mensen die in je leven komen. Dat is gewoon lastig. Gooi die in de prullenbak, man. Er zijn genoeg vrouwen en mannen die rondlopen. Verlangens. Zekerheden. Soms wil je zekerheid hebben, die dingen die geen zekerheid kan. Sommige dingen kan je gewoon, weet je niet zeker. En punt, klaar. Laat los gewoon. Laat het maar sterven. De meeste mensen proberen verlies te vermijden trouwens. Dat is een soort van automatische reactie. Maar de ingewijden, zoals ik dus, ja, en ik hopelijk jij ook, ja, zien sterven als een kans voor wedergeboorte. Oké? Daarom zeg ik ook altijd, in alles wat ik kwijtraak in het leven, zie het als een kans voor iets nieuws. Want dat is de echte leven. In het echte leven dingen gebeuren. Je raakt dingen kwijt. Het kan je verdriet geven, maar kijk, er komt iets nieuws ervoor terug. Ja? Dus al deze dingen die je dan zogenaamd bang bent om kwijt te raken, don't worry. Want dat is de manier hoe de universum balans brengt in het geheel. Ja? Dus als je dat begrijpt, dan relax. Het leven is niet 1 miljard quiz spel, zeg maar. Het werkt, zo werkt het. Nou, als je dat begrijpt, wat je kan doen is gewoon mee samenwerken. En dan creëer je ook een rustiger leven voor jezelf trouwens. En ook een mooiere, want dan ben je open voor nieuwe dingen. Ja? En dan komen mogelijkheden naar je toe. En dan omarm je die mogelijkheden met meer zekerheid ook. Dus angst voor de dood, mensen, heeft geen zin. Niet de moeite waard. Ja? En ik ben niet eens diep gegaan in wat de dood zelf, de symboliek ervan heb ik wel besproken natuurlijk, maar de dood zelf is. Ja? Maar dat is iets dat ik laat meestal voor de mensen die zelf ook de masterclass volgen. Oké? Dus als jij meer geïnteresseerd bent in de diepere aspecten van de werkelijkheid, raad ik je ten zeerste aan om de masterclass te volgen. info@thegreatworkexperience.com. Ja, en meld je gewoon aan. Ja, ook al heb je geen 1 dubbeltje, meld je aan. Dan stuur ik jou dingen, dan stuur ik jou de gegevens. Kan je inloggen. Begin maar gewoon met je transformatie. Dat is belangrijker. En wanneer je dan zeg maar de donatie hebt, dan geef je me wel gewoon je donatie. €77 is een symbolische prijs. Alle prijzen die ik heb trouwens zijn symbolisch. En al mijn materiaal is in de kern gratis. Ik waag alleen maar een symbolische prijs, zodat ik mensen die niet serieus zijn gewoon eraf kan gewoon weggaan. Ja? Dankjewel Eva. Dus wat gaan we volgende week? Volgende week is de laatste aflevering. We gaan volgende week hebben over de zoektocht en de terugkeer. Je gaat zien dat Gilgamesh op zoek gaat naar onsterfelijkheid. Want hij kan niet accepteren dat de dood bij hem ook zal komen. Dus een soldaat of verliezer gaat zeggen, ik kom thuis, dus jij gaat dood. Volgens mij is het dood van je ziel, van je lichaam. Ja. Wel, volgens er zijn verschillende Roosekruisers materiaal erover. En ook vrijmetselaren en Martinisten. Die geven aspecten van de dood. Laat me het kort houden, zo in ieder geval. Zijn
wanneer iemand doodgaat, er zijn verschillende lagen van het lichaam die een transitie plaatsvindt. Dat noemen ze dan in de wetenschap noemen ze dat de decompositie. Dus je lichaam aan de ontbindingsfase. Ja? Je begrijpt wel dat moleculen energetisch worden ze bij elkaar gebracht, ontbonden. En als die energie zeg maar verdwijnt, dan laten de moleculen zich los. Dus er is verschillende lagen die dan zeg maar, 6 lagen, zelfs 7. En er zijn sommige Roosekruise materialen die zeggen zelfs 12. Dat is nog eens leuker. Maar er zijn dus verschillende lagen, ja. En de kernlaag daarvan kan je zeggen dat het de ziel is, kan je zelf zeggen. En die ontbindt zich niet zomaar. Dus het is eigenlijk de krachten die laten we het even zo noemen, de natuurwet gebruikt, zijn adhesie, cohesie, aantrekking, afstoten. Dat zijn de krachten, dat zijn de 4 krachten die de natuurwet gebruikt. Om alles tot stand te brengen. Dus aantrekken is om de moleculen bij elkaar te houden. Afstoten is om ze uit elkaar te halen. Adhesie, cohesie is ook een mooie vorm van samenvoegen. Mengen. Ja? Maar goed, ik laat het hierbij. Maar de dood is, hebben we tenminste een beetje gesproken. Dan begrijpen mensen hopelijk in het algemeen wat het allemaal inhoudt. We kunnen dieper in, maar natuurlijk, nogmaals, dat heeft meer tijd nodig. En dat hebben we niet altijd op deze manier via eigen pad. Dus volgende week gaan we de zoektocht en terugkeer gaan we bespreken. Dus Gligamesj natuurlijk die weigert dat hij dan sterft. En hij zoekt onsterfelijkheid en de vlucht voor, zeg maar, de vlucht voor eindigheid, die start dan. Hè? Dus de vraag is eigenlijk van, kan de ego ooit ontsnappen van de dood? Dat is dan de vraag die iedereen zich moet stellen. Ja? En dat is ook de reden waarom ze tegen mensen zeggen, wees gewoon een lieve persoon, man. Het heeft geen zin om een klootzak te zijn. Luister, mensen om je heen, die vertellen je wat je bent, hè. En om me heen, ik weet dat heel veel mensen die hebben een hekel aan hetgene wat ik zeg. Want ik praat heel bot en open. Ja? Ook voor televisie. Maar de mensen om me heen, die voelen zich veilig. En de mensen om me heen, die zeggen continu tegen mij dat ik best wel lief ben hoor. Ook al zeg ik het zelf. En daarmee sluiten we zeg maar, de presentatie van vandaag, mensen. Ik hoop dat jullie hebben genoten. Zoals ik altijd zeg, en ook heb ik net Sesh en Maat. En ik zie jullie volgende week fris en fruitig weer, mensen. Tot de volgende week.